Het lijkt een kort, onbelangrijk momentje en toch heeft bijna heel de wereld het erover. Haalt hij de flesjes nou weg omdat hij cola haat? Coca-Cola. Boa tarde a todos. Queria dar as boas-vindas à conferência. Wereldwijd zagen Ronaldo-fans het gebeuren. Behalve op tv heeft Cristiano op de socials honderden miljoenen volgers. Ook kinderen. Bij frisdrankmerk Coca-Cola konden ze er niet om lachen. Bij het EK voetbal zijn zij een grote sponsor. Ze betalen veel geld om hun merk te mogen showen. Want Ronaldo met deze flesjes voor zijn neus, ja, dan lijkt het net of hij het zelf graag drinkt. Met miljoenen kijkers. Mooi reclamemoment, zullen de cola-mensen hebben gedacht. Tja, dat liep dus anders. Zo kritisch is hij echt niet altijd. In deze reclames is hij gewoon met fastfood en frisdrank te zien. KFC. So good. Allemaal net zo ongezond als dat colaatje. Hij verdiende er wel veel geld mee. Ongezonde snacks of fris. Ja, in de keukenkastjes bij Ronaldo thuis zul je het niet snel vinden, zegt hij. Bij dit voetbalgala een poosje terug vertelde hij dat zelfs zijn zoon geen glaasje prik mag thuis. I'm hard with him sometimes because he drinks Coca-Cola and Fanta sometimes, and I'm pissed with him. And look, he's 10 years old and he want to look like me. And I say, you have a long way to do it. En dat wegschuiven van die flesjes. Voedingsdeskundigen in Nederland laten weten hartstikke blij te zijn met die gratis reclame voor water.